Er is een akkoord. Raffineria di Curaçao heeft zijn handtekening gezet onder een overeenkomst met de Clash Group. Daarbij gaat het onder meer over de verkoop van de terreinen die momenteel een erfpacht zijn van de raffinaderij en Bullenbaai. De regering en de raad van commissarissen van de Raffineria hebben hun goedkeuring hieraan gegeven. Volgens de regering is overeengekomen dat de nieuwe eigenaar de raffinaderij gaat moderniseren en zal laten voldoen aan internationale milieunormen. Volgens oppositiepartij MFK moet er meer openheid komen over de toekomst van de raffinaderij. Charles Cooper zei namens de MFK dat de regering allerlei akkoorden wil sluiten zonder de bevolking precies in te lichten over de gevolgen daarvan. Dit weekend werd een akkoord gesloten tussen Raffineria di Curaçao en de Clash Group. Nog wel moet de Clash Group gaan onderhandelen met de vakbonden over het personeel en de arbeidsvoorwaarden. Oud-minister van Financiën George Jamaluddin zal op 9 januari volgend jaar weer voor de rechter verschijnen. Dan volgt de zogenaamde proforma-zitting van zijn hoger beroep. Jamaluddin is in hoger beroep gegaan tegen zijn veroordeling van 28 jaar wegens betrokkenheid bij de moord op Helmin Wiels. In dezelfde zaak werd afgelopen vrijdag de broer van Jamaluddin, loterijbaas Robby dos Santos, vrijgelaten uit de gevangenis. Hij had een maand vastgezeten en is nu vrij. Maar hij wordt nog steeds verdacht van betrokkenheid bij de moord. Een zaak die al heel lang het gezicht van Curaçao mede heeft bepaald. Wimco gaat na 91 jaar haar deuren sluiten. De zaak heeft een faillissement aangevraagd. Het is dit weekend bevestigd. De aanvraag voor het faillissement is een gevolg van teruglopende omzet en steeds hoger wordende kosten. Zo is het bedrijf bekendgemaakt. Het was een hele bijzondere actie van de politie van Curaçao. Afgelopen zaterdag werden verschillende auto's aangehouden. Dit keer niet om boetes uit te delen, maar om cadeautjes te geven en lekkernijen. Ook zijn er geschenken uitgedeeld aan minder bedeelde gezinnen. Hiermee wil het politiekorps de bevolking van Curaçao bedanken voor de goede samenwerking in 2019. Sint Maarten werd getroffen op 6 september 2017 door orkaan Irma. Dat liet een spoor van verwoesting op het eiland achter. Vlak daarna passeerden ook de orkanen José en Maria de bovenwindse eilanden. Bewoners van Sint Maarten hadden het zwaar, maar kregen hulp uit verschillende hoeken. Zo heeft het kustwachtpersoneel van de steunpunten Aruba, Curaçao en Sint Maarten flink geholpen. Directeur kustwacht van het Caribisch gebied, brigadier-generaal de mariniers Peter Jan de Vin, heeft onlangs alle steunpunten van de kustwacht bezocht om persoonlijk medailles aan het kustwachtpersoneel uit te reiken. Tijdens gevechten tussen gevangenen in een gevangenis in het midden van Honduras zijn gisteren 18 doden gevallen. Het is de tweede keer in korte tijd dat er doden vallen tijdens ongeregeldheden in een gevangenis. 2 dagen geleden kwam bij een ruzie tussen 2 rivaliserende bendes in een gevangenis in de Hondurese stad Tela ook al 18 mensen om en raakten 16 mensen gewond. Woensdag riep de overheid nog de noodtoestand uit vanwege de veiligheidssituatie in meerdere gevangenissen.